aan mijn onderwijzer en bondgenoot meneer Van der Steg. Zeer geheim en vertrouwelijk. Dit heeft mijn voorvader graaf Gregorius in het verzegelde geschrift geschreven. Kon de schat met woorden spreken. Tracht ook kind en kindskindskinderen deze rijmsels te verstaan. Deze woorden zijn het teken. Eén alleen zal mij niet vinden en een ladder wijst mij aan. Deze woorden zijn het teken. Alle kinderen zijn vrienden. Weet de vijand te weerstaan. Deze woorden zijn het teken. Vreemden die de draak zal binden, moeten 7 wegen gaan. Groenmouw zal de spreuken spreken. Groenoog zal de sleutel vinden. Groenhaar zal de draak verslaan. PS, verbrand dit alstublieft. Geert-Jan Giesestein. Daar heb je ze weer, de gedichtjes van Gregorius. Geert-Jan weet natuurlijk niet dat ik ze al ken. Maar die laatste ken ik echt niet. Wat moet ik daar nou mee? Groen mouw. Nou ja, iedereen kan een jas met groene... Wacht even. Meneer Domtirom natuurlijk. Maar groen oog. Ik ken niemand met groene ogen. Wie is daar? Goedemorgen. Wat ben je vroeg? Het is zondag, weet je. Ja, moet je nou met alle geweld hier liggen? Ik heb nog zo'n slaap. Ook goedemorgen. Wat kom jij hier doen? Ik. Nou? Zag ik Iwan? Iwan? Heet die kat Iwan? Sst, ja, dit is Iwan. Iwan de Verschrikkelijke. Natuurlijk. Zwart en zwijgzaam. Iwan de Spion? Hoe weet u dat? Heb jij hem hier binnengelaten? Ja. Waarom? Zomaar. Maar hoe wist u dat van Iwan? Iemand heeft me over hem verteld. Een jongen. Roberto heet hij. Die ken ik ook. Hoe kan dat? Hij kruipt wel zonder de prikkeldraad door om bericht te brengen over het complot. En hij heeft Iwan binnengesmokkeld. Vind je oom dat goed? Wat? Nou, dat je een kat hebt. Ik heb Iwan niet. Hij is mijn vriend. Eerst vond Opgades het niet goed dat hij er was. Maar toen ging Iwan kopjes geven. Net alsof hij hem aardig vond. En toen mocht hij blijven. En natuurlijk omdat hij groene ogen heeft. Natuurlijk omdat hij groene ogen heeft. Iwan wist meteen dat u in het complot zat. Heb je hem daarom binnengelaten? Om die kat te laten beslissen of ik mag blijven? Maar Roberto had me al verteld dat ik u kon vertrouwen. Roberto? Wanneer heb je die dan gesproken? Hij heeft me verteld dat hij 7 keer mijn kanon zou afschieten als u zou komen. Ik wou dat alle leden van het complot eens wat minder ingewikkeld deden. Kijk, dan zit hij zo te knoeien. Lust hem niet. En Celine heeft spin in de sham gedaan. Nou, onzin. En muizenstaart in de thee.
Stel je aan en eet je bord leeg. Geert-Jan, kun je niet wat beter op die kat van je letten? Dat beest heeft weer aan het vlees gezeten. Echt waar? Echt waar. Iwan, kom eens hier. Rotkat. Zet dat nog eens. Voor mij mag je anders vlees opeten. Word je sterk van, hè, Iwan? En jij kan het toch niet lekker klaarmaken. Geert-Jan, gedraag je. Anders ga je maar naar je kamer. Meneer van der Steg, hebt u nu tot werk voor mijn neef? Ik heb een strafregels al. Nou, het is vandaag ook niet de dag voor schoolwerk. Het is zondag. Waarom moest je eigenlijk blijven logeren? Ik dacht dat jij dat wel gezellig zou vinden, Geert-Jan. Gezellig. De schoolmeester. De leeftijd is maar alles. Er ligt daar een spel kaarten. Waarom gaan jullie niet wat spelen? Een spelletje. Leuk. Ik wil alleen maar pesten of liegen. Het spijt me, dat kan ik niet. Dan heb ik er geen zin in. Zou ik dit huis laten zien? Ik denk dat jouw onderwijzer daar geen belangstelling voor heeft, Geert-Jan. Ja, juist wel. Die kant op, meneer. Voorzichtig met uw been, meneer Van der Steeg. Stop, meneer, is een afstapje. Zo, is je boos erbij over? Ik was even bang dat je een hekel aan me had. Ja, maar kan toch niet aardig tegen u zijn als Oom Gadis erbij is? Dan weet u meteen dat u in het complot zit. Oh, ja. Hier langs, meneer. De strafregels. Nee, de vestregels. Die heb ik gelezen. Maar je hebt ze niet zelf bedacht, hè? Nee, ze zijn van mijn voorvader, graaf Gregorius. Ik heb van hem gehoord. Ze noemen ook wel gekke Gregorius, omdat hij de rijmpjes maakte van het verzegelde geschrift. En ik heb het geërfd. Het zijn niet zomaar rijmpjes, hoor. Het zijn profetieën? Ja, hoe weet u dat? U weet zeker alles al, hè? Ik wou dat het waar was. Het meeste weet ik niet. Kom mee, dan zal ik u vertellen van de schat. We zouden toch naar Zolder gaan? We gaan ook naar Zolder. Alleen langs een andere weg. Langs een omweg. Waarom? Heeft u de bel dan niet gehoord? Jawel. Twee keer. Dat is voor Manus. Om Gadis op Manus. Om ons te bespioneren. Geert-Jan, vind je dat niet een beetje... U belde, meneer? Ah, ja, Manus. Geert-Jan laat zijn nieuwe onderwijzer het huis zien. Ja, meneer. Ze zwerven op het ogenblik ergens rond. En ik zou wel eens willen weten wat ze daar te bespreken hebben. Wil jij ze achterna gaan? En vertel me dan dadelijk wat je gehoord hebt. Ja, meneer. Zo, er is nog maar één andere ingang. En als man is daar langs wil, is hij minstens een kwartier bezig. Je kent het huis zeker door en door, hè? Of al het waar was. Maar ik geloof wel dat ik alle trappen beklommen heb die er zijn. Ik wil u het geheim vertellen van het trappenhuis. Het gaat om een schat. In het trappenhuis ligt een schat verborgen. Dat heeft graaf Gregorius gedaan. Al een paar honderd jaar geleden. Gekke Gregorius. Ja. En toen heeft hij het verzegelde geschrift geschreven. Weet u waarom het zo heet? Nou, omdat het verzegeld is, denk ik. Nee, het is geheim. Niemand mag het lezen, behalve ik. Toen ik 10 werd, kreeg ik het van Oom Gadis. Het zat wel dichtgeplakt, maar volgens mij heeft hij er toch stiekem in gekeken. En nou zoekt hij ook, net als ik. En ik kan hem niet in mijn eentje vinden. Hoe bedoel je? Nou, er staat toch één alleen zal mij niet vinden.
Dus dan moet iemand me helpen. Maar als Omgades ziet dat ik de schat gevonden heb, pakt hij hem gelijk af. Ja. U bent toch mijn bondgenoot? Ja. Wilt u me helpen? Natuurlijk. Ja, fijn. Dan gaan we. Ik kom aan eens. In welke klasse geeft u eigenlijk les? In 4, 5 en 6. Het is maar een klein schooltje. Gezellig. Als ik naar school was gegaan, had ik ook in de 5 gezeten. Zo, hebt u zich geamuseerd, meneer Van der Steeg? Nou, niet echt, denk ik. Hij is zelfs bang om van een trap zonder leuning af te lopen. Mijn neef is geen gemakkelijk knaapje. Misschien voelt hij zich hier wat eenzaam. Eenzaam? Nee, hij heeft te veel fantasie. Te veel? Misschien hebt u wel eens horen vertellen dat er hier in het trappenhuis een schat verborgen zou zijn. Daar heb ik van gehoord. Geert-Jan gelooft in dat sprookje. Nou, dat is op zijn leeftijd niet zo vreemd. Nee, maar hij zoekt naar die schat. Hij besteedt er zelfs al zijn tijd aan. En daar maak ik me nogal ongerust over. Ach, als je wat ouder wordt, dan gaat het wel over. Ik zou u toch willen vragen om mij op de hoogte te houden van zijn zoekacties. Dat spreekt vanzelf. Hoe durft die mannen te vragen? Nou, Geert-Jan kan op me rekenen. Frans de Rode verraadt geen kinderen. Eén ding is zeker, die graaf is niet te vertrouwen. Ik moet zien dat ik gauw die papieren verbrand. Hé, kijk nou. Die is nou toch aan het biljarten. Heren, dat mag het zijn. Voor mij een koffie graag. U ook koffie? Ja. Twee koffie. Twee koffie en een kaars. Edammer of Leidse kaars? Nee, een kaars. Een brandende kaars. Hou die vast, houden. En? Is er nieuws? Strafregels van Geert-Jan Griesenstein. Nou ja, hij begint ook goed. Waar heeft die arme jongen het aan verdiend? Jij zou meer straf verdienen. Voor het stelen van een kanon. Niet stelen, lijnen. Met toestemming van de wettige eigenaar, graaf Geert-Jan Griesenstein. Alsjeblieft. Graaf Geert-Jan Griesenstein heeft vrijwillig een paar zeer interessante regels voor mij opgeschreven. Het is geheim, weet je. De inhoud is u wel bekend. Het verzegelde geschrift. Alle coupletten. Alle? Alle vijf. Vooral het laatste maakt veel duidelijk. Groenmouw zal de spreuken spreken. Ik begrijp nu waarom u altijd groene overhemden draagt. En toch klopt er iets niet. Groene mouwen kan iedereen dragen. Groene ogen kom je ook nog wel eens tegen. Groen oog zal de sleutel vinden. Welke sleutel? De schat is verborgen in een zwarte ebbenhouten kist. En volgens de verhalen past op het slot van die kist maar één gouden sleutel. Goed. Groen mouw, dat kan. Groen oog, kan ook nog wel. Maar groen haar. Ik heb nog nooit gehoord van een mens of dier met groene haren. Meneer Van der Steeg, u moet zich niet zo druk maken om die profetieën. Die komen uit of niet uit, zonder dat wij mensen daar iets aan kunnen doen. Twee koffie. Alsjeblieft. En daar, op zolder, midden tussen de spinnenwebben en de stoffige nesten,
heeft Geert-Jan mij het verhaal verteld van de schat in het trappenhuis. En toen zijn we naar beneden gegaan, maar natuurlijk voorzichtig, zodat Manus ons niet kon vinden. En toen ben ik naar huis gegaan. Nou, wat jammer nou, dat is juist zo spannend. Wanneer gaat u weer naar het trappenhuis? Woensdagmiddag. Dan pas? Ja, eerder kan niet. Ik kan jullie toch niet zomaar naar huis sturen om Geert-Jan les te geven? Dat zou ik helemaal niet erg vinden. De koets weer halen, meester? Dat kan toch niet, Joke? De graaf heeft geen koetsier meer. Jan Toereloer is ontslagen. Wij kunnen u toch brengen, met z'n allen? Nee, hoor. Woensdag is mijn voet weer beter. En dan ga ik gewoon fietsen. Meneer Van der Steeg, ik sta net op het punt om te vertrekken voor een bezoekje aan de stad. Maar ik hoop u straks na afloop van de lessen nog even te spreken. Uitstekend. Is Manus uw nieuwe koetsier? Inderdaad. Ja. Het is niet zo makkelijk in deze tijd om betrouwbaar personeel te vinden. Dank je, Selina. Mijn neef wacht op u in de rococo-kamer. U weet de weg wel. Geert-Jan? Dag meneer, we moeten eens kijken. Nee, kom mee jongen, we gaan niet. Eventjes maar. Kijk, de plattegrond van het trappenhuis. Hoe kom je eraan? Gevonden. Omgades had hem in het kastje verstopt. Maar je zit toch niet zomaar in kastjes van je oom te snuffelen? Een plattegrond is toch geen geheim? En trouwens, deze is voor mij. Kijk, hier zitten we. Wie heeft al die kruisjes getekend? Omgades. Kijk, dit zijn de plekken waar we samen gezocht hebben. Maar kijk, hij heeft ook kruis gezet waar ik alleen gezocht heb. Ziet u wel dat hij me bespioneert? Je bent al bijna overal geweest, hè? Oh nee, nog lang niet. Wat een ingewikkeld geval. Al die ladders, opstapjes, trappen. En een ladder wijst mij aan. Hoeveel ladders zijn er in het huis? Ik heb ze nooit geteld. Hè? Wat gek. Wat? Kijk, daar in de kelder. Daar is een deur getekend. Ja? Die deur die is er helemaal niet. Dat weet ik zeker. De keuken voorbij, de gang in. Daar is geen deur. Zullen we meteen gaan kijken, meneer? Nou, we moeten aan het werk. Ik ben hier niet gekomen. Toen nou, nu kan het. Manus is weg en Omgades is weg. Nou, vooruit. Even dan. Fijn! Hé, hey, hier langs! Oh, Ivan. Gelukkig dat Selina het niet ziet. De keuken? Komt Selina hier dan niet? Oh nee, als om gaat ze weg en slaapt ze altijd. Waar is die gang nou? Daarachter. Klimt die op? Ja, er is hier een rot achter. Weet jij niet wat gereedschap er ligt? Kijk, vlakbij. Voorzichtig, hè? Niks op je.
tenen van. Nee, dat kan niet. Zo'n lange gang gaat niet nergens naartoe. Dan moet hier de schat zijn. Nee, dat denk ik niet. We zijn nu al zoveel van het trappenhuis en de schat zou er daar... Kijk, een luik! Kijk uit, oom Gadus!